Hoe groot is de impact van een dodelijk ongeluk? Wat baat er mij als mens als je leven zo op een kop zetten wordt? Kun je na zo'n verlies het leven weer oppakken? De oude man heb ik mijn nabestaanden en hulpverleners bezocht om op die vragen een antwoord te vinden. Alle keer joegen zij haar emoties bleed en waren ze bereid om inzicht te gaan in haar belevingsverhaal. Ik begon mijn reis bij keusner Fokke Veurman, die het op 4 november 2000 zijn beide ouders verleerde. Fokke leerde sta in zijn gevoelens en toonde dat je als nabestaande het verdriet altijd meedragen. Dan begint toen de keust. En toen wou ik juist vragen van, als je het mooi neemt koers naar de dag dat een harde mens verstonden binnen. Ja, nou, dat is weer heel bijzonder. Het is juist dat het heel vliesig is. Hè? Ja, tuurlijk. Ja, het is. Van mijn gevoel kan ik goed functioneren. Maar zodra ik naar dat moment ga, dan komen de emoties. Ja, tuurlijk. Ja. Dat is heel logisch. Ja, maar dat was echt heel in. Ja. Ja. En dat is dus voor mij is dat een heel ten vlieske. Ja. Heel. En ja, als ik echt in vertrouwen in ben dan, en ik vertel dat, ja, dan breekt dat. Ja. En dan op een gegeven moment is het bij sluiten. Ja. En tegelijk, de emotie is meer. Nee, dat versterken is mijn emotie is sterker worden. Dat is, ja, kijk al, is dat vliesje is nog tinner worden. Het gemis zulde de rest van je leven elke dag opnieuw wijzen. En zo krijg je als nabestaande een oren identiteit waarin het omgaan met het verdriet verweeft met alles wat je denken en doggen. Tjeerd en Jelly van der Meer, die het 16 jaar haar beide dochters en een onbenne paken beppers is verleren, weten dat als geen oor. Hoe zijn voor jou die afgelopen 16 jaar geweest? Zwaar en minder zwaar. Ja. De eerste jaren waren natuurlijk zwaar. Dat is logisch natuurlijk. Dan heb je een periode dat het wat lichter is. Je went, of wennen is een beetje een raar woord, maar je leert ermee omgaan. En nu de laatste jaren eigenlijk wordt het weer wat zwaarder. Maar dat heeft te maken ook met het feit dat je ziet al die vriendinnen en vrienden van onze dochters. Ja, zie je ook ouder worden, gaan ook trouwen, krijgen kindertjes. En dus dat steekt wel eens. Het is wel eens hard. En onze vrienden ook, die op een gegeven moment zeggen van ja, wij worden opa en oma. Ja. Dat zullen wij nooit meer worden. Ja, dus dat, en daar word je dan wel mee geconfronteerd. En dat is toch wel hard, zo nu en dan. Vaak kun je er wel mee omgaan. Maar soms is een moment, dan is het even wat minder. Ja. Ik werk altijd, vond ik verplicht aan Monique van de band moet netjes. We vinden altijd netjes, die moeten ook netjes wijzen. En ik kijk altijd toch van eerst de band en dan ik maar. Dus als ik erbij ben, dat vind ik net zo belangrijk. Maar de band vooral. Maar precies dat bedoel ik, want toen zei het eerst de band en dan ik maar. Ja, klopt. Maar is het dan niet zo dat de bandenverwerking misschien al, dat die nou met dwanen weer en daar stoten nog net met dwanen wist? Dat het voor die volle letter kan? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk heb ik het pas na een periode, dat 2 jaar dat ik eigenlijk de klap kreeg. En ik dacht van, nou ben ik eindelijk merk het aan mezelf, dat ik klachten kreeg. Maar dat gewoon toen pas de verwerking kwam. Ik ben wel positief. Ik ben altijd wel iemand die de boel weer bij elkaar pakt en weer ondergang gaat. Op een gegeven moment stond ik weer op het scootje, stond ik weer met de meisjes een mooi verhaal. En mocht ik weer in het scootjemuseum een verhaal houden. En dan jongens kwam ik thuis, dacht ik, je lijkt wel die clown met zijn stille verdriet. Ja.
Want op dat moment die ik het echt, speelde ik net de clown. Weken weer. En dan jongens, dan komt dat stille verdriet dan toch weer. Maar ja, het positieve en het toch wel weer naar de toekomst gaan willen, dat wordt hij er toch. In het begin net, dat komt pas later. Omgaan met verlies had tijd nodig. Maar voordat je als nijbestaande daarin de eerste rest wordt vinden, gaat de mierskip om je heen alweer verder. En beziek je vaak maar leert in de seconde weer om te jekjen. In het peteer met Henke Popma, die het in 2005 haar zo'n oeltje verleer, kwam de roer een pinpunt op tafel dat voor een soort nijbestaanden en omstanders heel herkenbaar is. Ik had er wel eens heel erg verlet van. Ik denk van jongens, er is net om je heen en wat praat mij mee. En dan hoorde het echt net door oeltje te gaan. Maar het mag ik wel over het waar, of wat er in het waar gebeurd is, of wat anders, maar... Of een hand op het schouder. Ja, maar praat alsjeblieft bij me. Ja, ik vind zelf dat wij toch, wij staan nog oors in de samenleving. Is dat een ikke verwiet? Nou, weet ik net. Ik denk dat het gewoon, kijk wat we al zeiden, van heel moeilijk is om een opening te vinden, om iets in te zeggen. Ik ga ze geen verwiet maken. Ik vond het wel heel verdrietig. Ik was er wel heel verdrietig van. Dat ik denk van, oh jongens, spreek me alsjeblieft hoor. En ze hoeven niet altijd een roltje te praten. Daar zit ik heus net op te wachten. We kunnen gewoon hoe het waar gaan, hoe horen dingen. En, Maar praat alsjeblieft weer. Ja. Daar was ook een gelukkige mee. Daar word ik weer gelukkig van. Dat ik denk van, shit, we budgetten toch nog wel wat. We jaren erbij. We jaren er weer bij, ja. Dat is dan een soort van advies is voor de mensen. Ja, nou, bij deze. Ja. Een goed advies voor u alle jaar. Maar er is nog een pinpunt dat mij ongreep. In meerdere verhalen wie roekeleers driegedrag van een oor in het spul en krijg je dus als nijbestaande echt nog een pijnlijke rugzak voor de kiezen. Ik neem hem het ongeluk wel kwalijk, maar ik ben net echt boos op hem, want hij had het net met opzet in. Ik vind het alleen nog heel moeilijk hoe het ermee omgang wordt. Dat is iets waar ik me net in vinden kan. Wat zou je graag willen? Openheid, eerlijkheid. Tot elkaar komen. En het verdriet van elkaar geen begrijpen. Want dat vind ik gewoon... ik denk net dat wij elkaar op dit moment begrijpen. Maar je denkt dat hij een soort verdriet heeft? Dat hoop ik. Ik denk altijd maar weer het beste. Maar ik weet het net. Het gedrag is er net naar. En doet dat zeer? Ja, dat is heel zeer. Ja. En dus blijf je hoopje op eerlijkheid en openheid in de wetenschap dat het enige is wat je als mensen onder elkaar echt verder mee komen. En ondertussen pat je als nijbestaande terug in het farmjaan van je verwerking. Ik vond het heel bijzonder om te zien wat de monumenten langs de dik daarin beschutten kennen. Het is ook heel dubbel. Het is ook wel een dubbel rouwproces. Mijn broer natuurlijk. En Martin, eerst zie ik dat net zo in de gaten. Komt al even goed, hij leeft nog, hij komt er wel weer. Maar het valt bij mij nou ook steeds, het komt bij mij ook steeds beter binnen dat Martin nooit weer ouder wordt natuurlijk. Mijn broer, die wie op slag deed, die had er net een seconde van mij gekregen, denk ik dan. Maar ik geloof wel dat hij er nog het stien van Martin Tinkerom, dan moest het maar gaan, dan moest het weer om. Daar geloof ik heilig in, ja.
En dat is ook gebeurd. Dat is ook gebeurd, dus waar ik wat vermoeid zien. Ja. Want Martin hier nog lang kleer. Nee. En zo is deze serie, die begon als een onderzoek naar het rouwproces van nijbesteden, maar namen een serie hoe haar veerkracht worden. Rouw is levenslang. Maar zij hebben mij leerd dat je als mens naar verskorend verlies, hoe zwier het ook is, doch werd het paard naar de toekomst vinden kennen. En hoe zit het nou met het gevoel van de verstomde schreeuw? Dat is iets van... Dat mat naar boeten. Dat mat razen naar de wereld daarvan. Het leven is veel te kostbaar om zo in een auto voor te rijden. Ja. Mensen denken daar nou om. Denk om een ander. Ja, doe kerst natuurlijk zeggen, ja, ho, dat is mijn plakje. Maar dan kun je ook zeggen van, nou, je nou maar even voor. Want we moeten mij want het leven in. En als dat dan, ja, die een plakverbod opeist, van ja, ik ben eerst. Ja, en dat is juist in het verkeer een hele protte. Daar heb ik zelf ook last van. Hè. Ik denk dan ook wel eens van, ja, maar ik ga voorrang. Nou nog? Ja, toch wel eens, ja. Ik ben ook maar een meisje. Ik denk, ja, dat iedereen dat wel eens had. Maar dan komt ze ook weer waarom. En dan zei ze van, nee, die mensen willen echt het leven heen. Die willen echt van A naar B op een veilige manier. Nou, en dan komt ze ook wel weer bij die zaal en denkt van, nee, doe nou net zo uit. Nee. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.